Samen, ik moet er nog iets vertellen. Hè. En ik had gezegd dat ik dat ging open doen met jullie. Sheldon krijgt een broertje op een zusje. Goedemiddag iedereen en welkom bij weer een nieuwe vlog op ons YouTube kanaal. Mochten jullie nog niet geabonneerd zijn, doe het dan nu. Het is 3 uur nu. Het is 2:50 om precies te zijn. Ik ben deze morgen bij Celine geweest, want we zijn pakjes gaan maken en hebben van alles gedaan voor de webshop. Dan ben ik heel snel bij mama en papa gestopt om al deze spullen te gaan halen. Ik heb trouwens ook een cadeau gekregen, hier, maar dat ga ik straks open doen. Dan ben ik een bilzen nog snel gaan halen. Nu is het tijd om te gaan sporten. Ik ben hier. Basic Fit in Hasselt, want daar ga ik nu naar de Basic Fit. En ik ga snel even workouten. Ik weet niet hoe lang, want ik voel me niet zo in de mood, maar ik ga er toch voor gaan. Ik hoop dat het goed gaat gaan. We zullen zien. Ik ga de camera aan de auto laten. Als ik iets film, dan zal ik dat wel met mijn gsm doen. Dus we zullen zien. Let's go! Oké, ik ben terug van de fitness. Ik heb toch een dik uur en een half geworkout. En nu, ik heb van thuis nog zo wat, van mama en papa nog wat spulletjes meegenomen. En ik dacht, die kan ik misschien wel nog ergens ophangen. Alleen weet ik niet waar. Ik ga het uitzoeken. Ik heb 2 kaders opgehangen. Maar ik denk dat ik deze er niet ga bijhangen, want dat past niet zo heel mooi, vind ik. Dus ik heb deze 2 opgehangen hier. Dan is de gang toch al zo een beetje gebroken. Hier is wel nog een heel lang wit stuk. Maar oké, ik vind het wel mooi. Woehoe! Ik heb het geswitcht. Ik heb hier de palmboom nu met Enjoy the Little Things. Wel mooi, vind ik. En dan komt zo'n beetje van dat koord hout terug. Ah nee, nu dacht ik dat hier zo'n houten dingetje stond. Maar dat is niet. Ik heb deze hier gezet. Maar oké, ook mooi. En dan heb ik hier deze veranderd. Hier heb ik Enjoy Today. En dan Bananas for You. En hier bij de klok heb ik Let's Travel the World. Oké, ik denk dat dat is. Ja, dat is het. Ik had nog een pakje gekregen. En ik had gezegd dat ik dat ging open doen met jullie. Maar ik heb nog pakjes gekregen. Die ga ik eerst open doen. Ik heb zo de Coco Clean Oil Pulling. Ik heb al heel veel zien voorbij komen op Instagram. Ik ben heel benieuwd als het echt goed gaat werken. Ik heb er al veel goeds over gelezen. En wat dat dit doet eigenlijk is een soort van uw tanden witter maken en bacteriën uit uw mond halen, dacht ik. Oh, hier staat 7 billion smiles, but yours is my favorite. Cute is dat! Ah, hier staat hoe het werkt. Dus hier staat... Bacteriën in de mond kunnen zorgen voor allerlei problemen zoals een slechte adem, tandplak, tandvleesontsteking en verkleuring van je tanden. Het spoelen met 100% natuurlijke producten van Coco Clean zorgt ervoor dat deze bacteriën verdwijnen en dat je weer rondloopt met een gezond gebit en natuurlijk witte tanden. Klinkt keigoed. En dan staat er ook hoe je dat moet doen. Dus verwarmen onder de kraan, 10 ml in de mond nemen, 5 tot 10 minuten spoelen. Dus ik ga zo doen. En dan uitspugen met een smile. Ik ben heel benieuwd om dat uit te proberen. Oeh, dat ziet er raar uit. Kijk hoe dat eruit ziet. Ziet er kei gek uit. Het is gewoon echt zo hard. Kokosnoot. Olie, gok ik. Ik ben heel benieuwd. Deze ga ik zeker proberen met Sam. Ik ga dat zeker ook wel eens in een video doen, denk ik. Dus dat kunnen jullie dan zien. En I will keep you guys updated over hoe dat het werkt. Ik ben echt heel benieuwd. Dan heb ik van Lounge opnieuw de BH gekregen.
Want ik had gestuurd dat mijn BH veel te klein was. Dus hebben we geregeld dat ik een nieuwe BH kreeg. En de andere terugstuurde. Kijk hoe je service. Oh ja, dat ziet er al beter uit. Dus dit is de BH. Ik hoop dat deze goed gaat zijn. Hij ziet er wel beter uit. Dus ik hoop dat hem past. En dan, het roze pak. Ik heb al een idee, denk ik, wat het is. Van je geheime aanbidder staat erop. En toen ik dat ging halen bij de post, die vrouw echt zo... Oh, dit pak dat wil iedereen hebben. Dat is zo mooi met die strik en dat kaartje van de geheime aanbidder. Ik zeg ja, toch voor mij. Even kijken. Maar ik heb al een idee omdat ik zag dat Celine het had gekregen gisteren. Dus ja. Ziet er kei mooi uit. Oh, kijk. Oké, wat zit erin? Een Japanese Blossom Strawberry Kiss parfum eau de toilette. Dit zit erin. Nog één. Oh. En een berry kleur. Ik denk dat het dan moet zijn. Yes. Misschien dat ik niks vergeet. Dat is het. En de Body Shop info. Dus dit is van de Valentijns collectie. Oh. Wauw. Dat is kei mooi. Dus je hebt... Dit is een soort... Deze zijn eigenlijk een soort lipglossje. Ik zal het zelfs eens open doen. En die zijn ook... Alles is 100% vegan. 100% vegan. Dan heb je de lip juices. Dus dat zijn die allemaal. Deze zijn kleurloos. Deze. En de rest is zo met een kleurtje. Dan hebben we de parfum. Body butter is er ook van. En een nieuwe shower gel. Wauw. En ze zijn dus vanaf februari in de winkels. Kei leuk. Woehoe. Dat is echt super tof. En ik ga ze eens open doen. Eens kijken. Oké. Dit is dus een van die... Een van die krijtjes precies. Ik ga het opdoen. Wauw. Mooi. Wauw. Dat is kei mooi. Dat is zo subtiel. Een beetje een lippenbalsem. En toch geeft dat kleur af. Ik vind het kei mooi. En deze zijn dan doorzichtig. Die ruiken zo goed. Oh, dit ruikt echt goed. Dus kiwi, kale en watermelon. Super tof. Ik heb de hele tijd gekookt. Ik heb soep gemaakt. Deze. Pastinaaksoep. Ik moet hem nog eens mixen. Want ik heb er net aardappeltjes bij gedaan. Omdat ik er te veel peper in heb gedaan. Dus het is zo heel peperig. Dus ik heb er aardappeltjes nog bij gedaan. En nog worteltjes. En ik heb ook rijst met kip. En venkel en witloof gemaakt. To be honest. Het smaakt niet zo goed de rijst. Maar ja. En nu ga ik mijn vlechten eindelijk eens uitdoen. Na 2 dagen. En ga ik mij ook eindelijk eens douchen. Dus... 8:15. En Sam is nog altijd niet thuis. Weird. Die had wel een meeting om 6 uur. Dus, om iets na 6 denk ik. Dus die zal nog wel een meeting zitten denk ik. I don't know. Oh, ik ben moe vandaag weer. Oké. Amai. Echt zo allemaal bekjes. Ik vind het eten met de kip niet zo lekker. Maar ik heb... Bekskes! Brengt echt zo herinneringen terug van vroeger.
vroeger, zo, toen ik jong was, dan deed ik dat zo met een machine. Want dus, wat ik wou zeggen, als ik zelf kip maak, dan vind ik dat niet lekker. Omdat ik, allee, de smaak is oké, maar omdat ik heb gezien hoe dat er eerst uitziet. En dan zitten er soms zo van die stukjes in, zo van die, ja, ik noem dat altijd aders, ik weet niet wat dat zijn. Maar zo van die bloedstukjes, kent je dat? Ja, moet je bij me zijn? Ja, moet je bij mij knuffelen? Wow. Ik heb nog geen aandacht genoeg gehad vandaag, sorry. Ja. Maar zelfs kom ik in de zetel. Dus het is echt, als ik zelf kip maak, dan vind ik dat zo vies. Dan kan ik dat zo niet eten, omdat ik heb gezien hoe dat eruit ziet. Ik weet niet, als dat raar is, waarschijnlijk is dat raar. Heeft nog iemand dat? Ik heb liever dat iemand anders dat voor mij maakt. Maar oké, ik ga een beetje knuffelen met mijn Shelly Belly. Mijn Schmellieke. Hè, Schmellie? Ja, en de oogjes en zo nog eens zuiver maken. Wat heb je hier? Een pluis? Een pluisje? Pluisje? En dan ga ik mij douchen. Het is nodig. Snoeppapier, een groot glas rode wijn, wou ik zeggen. Rosé. En ondertussen ga ik rekeningen doen. Met mijn vriend. Het is nodig. Het glas wijn. Yay. Is het rolling? Ja, is rolling. Hè. Sam is terug thuis, zoals jullie kunnen zien. Maar Sam is nog aan het werken op zijn computer. Ik ook. Ik heb net nog een vlog geëdit. Oh, ik ben zo moe. Maar dus, ja, het is nog niet zo laat, zeker. 20 voor 11. Sava, maar toch moest dat. Mijn haar is nog helemaal nat. Drukke dag weer. Ja, inderdaad. Ik voel me echt stressed out. Komt goed, hè? Get shit done, hè? Ja. Sam en ik moeten nog iets vertellen, hè? Gaat je het nu vertellen? Dat is echt wel mega nieuws, hè? Ja, hoe mag ik dat niet vertellen? Jawel, jawel. Ja, er is toch geen nut om daarmee te wachten, hè? Nee, dat is waar. Oké. Moet ik het vertellen? Ja, ja, tuurlijk moet jij het vertellen. Ja? Het is van u. Oh, ik bedoel, het is van mij. Het gaat over u, hè? Dus. Sorry, de camera was ineens vol. Dus... Ik ga het opnieuw doen. Hè. En Shelly wordt er absoluut en bij zitten. En Shelly wordt absoluut erbij. Bij de big news. Ja, want Shelly, vind je het leuk nieuws? Mm-hmm. Shelly? We werden zo blauw in een keer. Dat is omdat de tv blauw is. Ja. Kijk, tv staat aan en dat springt de hele tijd. Ah. Maar dat is niet erg, hè. I get it. Get it? Ja, dus voor alle kijkers, we worden blauw omdat de tv blauw wordt. Niet meer. Sheldon, vind je het leuk nieuws? Ja? Vind je het leuk nieuws? Want Sheldon krijgt een broertje op een zusje! Dat is niet waar, hè? Dat is niet waar. Niet liegen. Stel je voor. Hey, jong. Zouden we dat ook? Maar een kat, hè? Een broertje ja, op een zusje. Ja, dat had ik door, ja. Dat had ik door. Oh ja, stel je voor. Nu denken de mensen dat we zwanger zijn. Nee, dat is niet waar. Daar gaan we nog even mee wachten. En ook een vierde kat komt er niet. Nope. Nog niet. Nee. I see you. Dus wat dat we gaan vertellen. Jullie weten allemaal dat ik een appartement ging kopen in Beringen. Maar ik ga het appartement niet meer kopen. Allee, ik had het eigenlijk al half gekocht. Maar ik ben er onderuit geraakt eigenlijk. Want ik blijf bij Sam wonen. Sheldon krijgt er een... Hoe noem je dat? Een mama bij. Een, ja, ik wil zeggen een roommate, maar dat klopt niet. Een roommate. Ja, maar een mama bij ook niet. Ja. Sheldon krijgt zijn mama in huis. Ja, forever. Nee, niet forever.
Oeh, jawel. For always. Oeh, wel voor... Wat was dat nu? Amai, het is laat precies. Zo zijn we allemaal aan het zeggen. Ik blijf momenteel hier wonen bij Sam, omdat dat natuurlijk goed is financieel voor mij. Dat is beter om voor mezelf wat terug op te bouwen. En ja, anders was het toch ook moeilijk geweest als ik naar een appartement ging. Op en af gaan. Ja, ik denk wel dat jij bij mij zou zijn komen wonen of zo, maar dan moest je iets verhuren of iets verkopen of een heel gedoe. Mm-hmm. Vind je dat goed? Ja, ik weet niet. Ja, het is gemakkelijker nu. Het had wel fijn geweest, maar ik denk momenteel is het hier. Kunnen we hier even iets fijn van maken en dan naar de toekomst toe zijn er meer mogelijkheden, denk ik. Kunnen we een zien om iets te kopen, een huis, als we ooit kinderen hebben of zo. Of als Sheldon, Milky en Muffin toch een broertje of een zusje krijgen in katvorm, hè. Dan moeten we wel een groter huis hebben. Even een korte samenvatting. Dus, ik blijf hier wonen. Ja. Ja, maar jij blijft hier ook wonen. En de katten ook. Oh, de katten ook. Ja, de katten blijven hier ook wonen. Alleen gaat Sam heel wat plaats moeten maken voor mij. Oh god, ja, dat is waar. Oh. Want de tweede kamer ligt gewoon vol met mijn kleren en mijn rommel en mijn spullen. Nu al? Ja, nu al, want het grootste deel, echt meer dan de helft, is nog allemaal een bilze. En dat gaat nog allemaal hier moeten komen. Daar gaat mijn mancave, hè. Heel mijn kamer, allemaal met mijn extra spulletjes, mijn DJ-installatie, mijn gymmateriaal. De DJ-installatie staat te koop. Ja, maar vroeger was dat allemaal... Als iemand DJ wil worden, ik zal hieronder de DJ-installatie linken als jullie die willen kopen. Ja. Plus, ik ga ook nog... DJ hebben. Ja, dat hadden we door, Sam. Plus, ik ga ook nog redelijk wat spullen verkopen. Aangezien dat ik hier ga wonen, hebben we geen 2 wasmachines nodig, geen 2 droogkasten nodig, geen 2 zetels nodig, geen 2 weet ik veel wat nodig. Dus ik zal dat sowieso ook wel nog eens vernoemen als het allemaal te koop staat. Hallo, ik ben Sheldon. Ik kijk graag naar de muur. Ik vind de muur echt heel mooi. Vooral de kleur. Ik blend echt in met de muur. Wist je dat Sheldon echt een perfect interieurstuk hier is in het huis? Ja, hoezo? Ja, kijk, alles is zo wit en houtkleur. Ja, en Sheldon is gewoon wit en... En Sheldon is wit en houtkleur. Die past hier echt perfect in. Wit en roze. In het interieur. Maar Milky past hier ook perfect. Ja, alleen die... Jawel, die ziet je zelfs niet. Oeh, jawel. Muffin past hier ook. Milky is wit met grijs en Muffin is grijs. Die ligt daar. Ik weet niet als je hem ziet. Ziet, je ziet hem niet eens daar. Dus al onze katten zijn gekozen op interieur. Ja, dat is de enige reden. Weet je wat hier niet zou passen? Dat zeg ik nu ook maar. Ik wou zeggen een zwarte kat, maar dat kan ook wel, eventueel. Een roze kat. Een roze, helemaal roze. Dat zou weer niet passen. Echt zo roze. Nee, een roze niet. Nee. Ja, dus we zullen nooit een roze kat kopen. Nee. Oei, oei. Hey! It's about to go down. Nee, dat is niet... Rustig aan, hè. Hoor je die piepen? Hoor je die piepen? Ik weet niet als ze dat horen op de camera. Oh, Sam, je moet gaan slapen. Dit is echt de laatste 2 vlogs. Ze zijn volgens mij zo'n saai vlogs. Amai, het waren wel 2 heel drukke dagen, hè? Ja, het waren inderdaad... En we zijn ons scherp. Het waren inderdaad 2 hele drukke dagen. Voor ons allebei. Ik heb het in mijn oog. Haalt er dan uit, hè?
is er niet uit. Nee. Het waren dus 2 drukke dagen, dus we hebben niet heel veel kunnen vloggen. Dat is ook het leven, weet je. Soms heb je ook zo van die dagen dat je druk hebt en niet veel kunt vloggen of niks interessant hebt om te vloggen. En dan zal er ook wel eens af en toe tussen zitten. Zou je dan dromen, hè? Ja, ja, ik ben echt aan het dromen. Ja, kom. Praat. Zal ik eens iets zeggen? Ja, zeg het eens. Het leven is een strijd. En je moet elke dag nemen zoals hij is. Ja, dat is waar. Een wijze man zei ooit, carpe diem, pluk de dag. Geniet van elk moment. Oké. Ja, nee, daar heb je gelijk. De kat krabt de krollen van de trap. Wat heeft dat er nu mee te maken? 1 plus 1 is 2. Andere gezegd, dus. Echt tijd om te gaan slapen, denk ik. Maar we hebben wel nog even wat werk. Dus we gaan eerst nog... Sorry? We gaan nog verder werken. Maar we gaan de vlog wel hier afsluiten, want dit is geen doen meer met deze man hier. Och, jong. Zo'n zeven. Och, jong. Och, jong. Echt aan zeveren, jij. Echt een dikke zeveraar. Sam is trouwens gaan eten in de filling station in Lanaken zonder mij. Wat heb je daarover te zeggen, meneer? Dat je prut in je oog hebt hangen. Prut! Wist je dat dat Sam zijn favoriete hobby was? Ja. S'avonds in bed. Maar altijd net, zo dat net voor zo, we gaan slapen. Net voor we gaan slapen haalt hij de prut uit mijn ogen. Zo de, kent je dat als je hebt ontschminkt en ook ontschminkt mij zo met een cleansing balm. Met zo, zo'n balm. En dan komt dat zo... Oh, mijn neus. Dan komt dat zo in je ooghoeken zo, prutjes. Ja, maar ooghoeken, dat gaat van hier, show eens, van hier, helemaal zo tot hier. Dat is een prut. Dat is een prut van 2-3 centimeter, zo'n heel sliert zo. Ja, en Sam wil je er altijd en uithalen. En zo pikzwart, zo. Ja, dat is mascara. Daarom is dat zwart. Ja, dat weet ik. You're so weird, hè. Je moet eruit. You are so weird, boy. Prut in je oog. Dus, we gaan de vlog afsluiten. En samen gaan eten in de filling station zonder mij. Wil ik nog maar eens even vermelden. Heb je daarop te zeggen? Dat het heel lekker was. En ik zat hier, hè. Ik had eten gemaakt wat ik niet lekker vond. Met die kip. Maar dat had ik al verteld. En ik zat hier en Sam zat... Lekker in de filling station. Ja, ja. Weet je wat ik heb gegeten? Ja, een hamburger. Welke? De Big American. Nee. Nee? Nee. De bacon. Baconburger. Nee. De... Mag ik nog één gok doen? Nog één gok, ja. Moet je een tip hebben? Ja. Wacht, hoe ga ik dat doen? Cowboy. Ja. Cowboy. Oh ja, goed. Ja. Ja. Bam. De Mushroom Cowboy. De Mushroom Cowboy, hè. Iedereen. Nee, maar als jullie eens naar de filling station kunnen gaan, zeker doen. Dat is echt zo goed. En het interieur is ook heel mooi. Kijk, Milky gaat weer op Sharon zitten, hè. Milky? Who's the boss? Ja, Milky gaat ze op Sharon zitten om te laten zien wie de boss is. Kijk, Sharon's kop. Sheldon zijn gezicht is toch echt gewoon te grappig. Sheldon. Sheldon. Oké, okay, nee. Oké, okay. Hand voor de mond alsjeblieft. Dus, slaap wel iedereen. Slaap wel. Sorry voor deze vlog. Ja, echt waar. Ik heb gezaagd, maar jij hebt ook gezaagd. Hè? Ik. Jij ja. Oog. Dus zeker thumbs up als jullie deze vlog leuk vonden. En wij zien jullie morgen.